De kentekens van vroeger. De wat oudere kijker zou het vast nog kennen. De bekende Limburgse P, uitgegeven van 1906 tot 1951. Misschien heb je op zolder in het fotoboek nog een foto of wellicht de verzamelaar het oude kenteken. Het Limburgs Museum is samen met Mediagroep Limburg en een softwareontwikkelaar een project gestart om de gegevens te complementeren. Dus alle auto's, alle motors die je ziet op foto's waar een P in het kenteken staat, dat zijn Limburgers. En stel je voor, ik heb zo'n verhaal gehoord, mensen in Amsterdam, die hadden dan heimwee en die gingen de stad in en die gingen ergens zitten op een terras en die wachten tot er een auto voorbij kwam met een Peenert. Een vleugje Limburg in den vreemde. En dan zwaaiden die mensen. En dat was natuurlijk een hele andere beleving. De auto's vroeger die waren bijzonder. Er kwam een auto voorbij. Mijn moeder vertelde dat nog. En mijn vader vertelde dat ook. Die waren uit 1905 en 1910. Als kind zijnde renden die de straat op als hier over de parade een auto kwam. En al die auto's hadden dus dat P-nummer. En wij zijn als Limburgs Museum op zoek naar de P-nummers. In de provincie Limburg zijn de gegevens van de P-nummers incompleet. Veel van deze gegevens zijn de afgelopen jaren vernietigd. Het Limburgs Museum hoopt nu met hulp van Limburgers de ontbrekende puzzelstukjes terug te vinden. Het zijn interessante gegevens die ook iets vertellen over de sociaal-economische geschiedenis van Limburg. En het zijn verhalen waarin mensen zich herkennen. Kijk, geschiedenis is toch vooral verhalen. De verhalen die wij van onze ouders gehoord hebben, de verhalen die wij van onze vaders, van onze grootouders hebben gehoord, van de tantes en ooms. Dat zijn echt leuke, mooie verhalen die je bijblijven. En naar die verhalen zijn we op zoek. Mocht je informatie, foto's of zelfs beeldmateriaal hebben van die P-nummers, neem dan contact op met het Limburgs Museum.